sex and drugs and rock and roll is all my brain and body need. Sex and drugs and rock and roll. Sex and drugs and rock and roll is very good indeed. Charles Bradley heb ik ontdekt op een festival waar alleen maar tribute bands speelden. En hij trad erop als Black Velvet met covers van James Brown. Nou, dat was zo ongelooflijk goed. Maar Charles had natuurlijk wel een begeleidingsband nodig. Ja, dus ik pak hem bij zijn afro en wij samen rondkijken op dit festival. Ja, au! Oh, sorry. Nee, no problem. Dus ik zeg, Charlie baby, wat dacht je nou van Charles Bradley en de Misfits? Perfect match, vond ik. Hij vond op me niks. Nou, ook goed. Dan niet, hè. Whatever. Nou, dus ik weer. Charlie baby, wat dacht je hiervan? Charles Bradley en Judas Priest. Dat was een soort Judas Priest coverband die de hele set in een blote reet speelde. Nou, helemaal mijn ding. Helemaal. Ja, uiteindelijk heeft Bradley zijn eigen band gevonden. Charles Bradley en de Extrondes. Extraordinaries. Ja, dat zeg ik. Je zegt, alsjeblieft, ga je er nou. De extraordinaire, hè? De? Extraordinaries. Ja, wat is het nou? Extraordinaries. De extraordinaries. Extraordinaries. De extremis? Ja, nee, extraordinaries. Vermoeiend. De extraordinaries. Ja, zo goed? Dat klopt. Ja, okay, ja, dankjewel. Bemoeien met je eigen zaken. Enfin, ja, ja, nu weet het wel. Ja, maar toen hij ook nog eens een keer zijn eigen nummers begon te schrijven. Nou, toen zijn we elkaar gegaan. Zeg, alsjeblieft, hou op. Je doet me pijn, Matt. Oh, sorry. No problem. Confusion! Maar even goede vriend hoor, daar niet van. Al vind ik persoonlijk dat hij had moeten gaan voor Charles Bradley en de Minikis. I had for 2 years ago, I played golf with small people. Uh-huh. So you hit them. They always and do that. Whoosh. Yeah, they always do that. The Widgets. Ain't it a sin? Festival Brugge, Cor zegt. Komen? Ja, natuurlijk. Komen.